Het was een drukte van je welste gisteravond bij de vijver aan het Hendrik de Keizerplein. Verschillende motorclubs uit Nederland en België kwamen daar samen om de Eindhovense Jasper de Weijer te herdenken. Het 8-jarige jongetje was ongeneeslijk ziek en overleed afgelopen weekend. Dit is de herdenkingsrit, speciaal voor hem, met z'n allen. Volgens mij komen we overal vandaan en iedereen heeft een lintje hangen. Super. De club Harleys on Tour organiseerde de herdenkingsrit. Zij reden in augustus nog een tour met Jasper zelf om geld op te halen voor de behandeling van zijn ernstig zieke vriendje Faber. Via Facebook riepen zij medebikers op om de herdenkingstocht mee te rijden. Samen reden ze een deel van de lichtjesroute ter ere van Jasper. Bij de Smurfenvijver hielden ze een minuut stilte. Daarna werd samen met de ouders van Jasper een wensballon opgelaten.